De deer van de 17-jarige Tom Oldenbroek bloot aan mij een mysterie. In februari 2000 werd hij deer gevonden in een sleet na een jongetje stappen in Skraat. De politie gaat net uit van een misdrijf en sluit daarom het onderzoek. Dat wordt weer openen in maart 2010. Er zijn diverse mededelingen gedaan, diverse meldingen gedaan, ook vanuit meerdere hoeken. En aan de hand daarvan is er een onderzoek gestart. Maar waarom nam je hem die meldingen zo serieus? Omdat ze gedetailleerd waren en omdat ze betrouwbaar overkwamen. En van verschillende mensen? Ja, en niet anoniem. Naar aanleiding van deze tips houdt de politie een man letter 2 mannen uit Makkum en Gaast aan. Ze zijn nu 34 en 56 jaar oud. Wat zissen zij? Ja, over de inhoud daarvan kan ik helaas niet zeggen. Waar ben ze van verdacht? Ze werden verdacht van betrokkenheid bij de dood. En wat wie de relatie van deze verdachten met Tom Oldenbroek? Nou, ook daar kan ik niet zo goed iets over zeggen. Maar het is niet zo dat het in een familiesfeer was. Intussen onderzoekt het NAV met nieuwe technieken de sporen die het ontroffen binnen. Ook de verdachten werden jet, maar bleken onschuldig. Ook nu, en dat is eigenlijk een beetje de conclusie die we ook al eerder hadden, hebben we geen enkele aanwijzing dat er sprake zou zijn van een strafbaar feit. Dus kan het ook heel goed een ongelukkig ongeval zijn geweest. Ja, want wat is nou het scenario? Hij is aangetroffen in een sloot en hij is overleden. Misschien is hij erin gelopen, ik weet het niet, ik was er niet bij. Maar strafbare feiten hebben we in ieder geval niet kunnen vinden.